Hij zit eeuwig met zijn neus in de muziek. Jonge lieden die bij hem piano leren, houden zich na de eerste les een tijdje zien. Want de leraar heeft een kwaal, hij vindt jazzmuziek banaal. Meneer Dinges, weet niet wat swing is. Hij weet niet waar de saxofoon voor een ding is. Omdat ze radio wat voor de buren genot is. Weet die Dinges niet wat swing of hot is? Op een dag belde aan de Dinges door de wasman. Hey, zeg meneer, er staat muziek op uw manchet, hou hem hier. Dubap of sturen naar de jazzman. Maar meneer Dinges zei heel ontzet: man, ga uit mijn trapportaal, in mijn huis geen jazzkanaal. Dinges, swinges, wat een saxofoon voor een dinges. Wat zijn radio, wat is dat voor de buren? Weet die Dinges niet wat swing of hot is? Meneer Dinges maakt een grote ouverture met een slotkoor, de finale stond ervoor. Toen de klaar was, zingt het liedje van de buren. De compositie